Een vredesduif. Een vredesduif voor jou. Ik wil jou een vredesduif geven. En ik wil mezelf een vredesduif geven. Ik ben bezig met het woord vrede. Wat betekent vrede? Wij in Nederland vieren al 75 jaar vrijheid. Vrijheid. Ik ben vrij. Ik kan doen en laten wat ik kan. Ik kan me uitspreken. Maar vrijheid is geen vrede. Vrijheid is voor mij prettig. Voor mij iets wat ik wil. Voor mij iets wat ik wil veroveren. Maar vrede is wat anders. Kan ik in vrede komen met mezelf, met mijn lichaam, met mijn vriendschappen, met de vorderingen op mijn werk? Vrede is een soort welzijn creëren. En vanuit die welzijn kan van alles plaatsvinden. Maar die onvrede, waar dient dat toe? Die onvrede duwt mij, propelt me verder naar het zoeken naar nog grotere verfijning, nog specifiekere uitspraken, nog preciezere vriendschappen. Vrede is iets wat je bouwt, wat je samenbouwt, wat je in dialoog bouwt. Daarom voor het komende jaar en waarschijnlijk een veel langer project wil ik werken aan Nederland-Duitsland. Ik ben natuurlijk al heel lang met vrijgeven bezig en woorden zoals kwijtschelden kennen ze daar niet. En ik besef meer van binnenuit via het vrijgeven dat men in Duitsland al 75 jaar overal waar ze komen in Europa zich moeten verhouden en daar zorg voor dragen. Het komende jaar wil ik nieuwe projecten ontwikkelen met vrede, vrede in het lichaam, vrede in dialoog en daar wil ik voor dansen. En fijn als je erbij bent. Ik wil je bedanken voor alle bijzondere gesprekken, de verfijningen, de momenten dat we eiken waar we zijn. Het moment dat we in dialoog nog meer zoeken naar de verfijningen in het lichaam, de vrede in ons lichaam. Het eindeloos oefenen tot in de detail maakt zoveel ruimte voor ons allen. Dank je wel voor je support, je interesse en je bijdrage. En ik hoop je volgend jaar weer te zien. Want samen dansen, samen in dialoog zijn, dat is wat ik het liefste wil. Nou, daar doe ik vast mijn hoedje met de vredesduif voor op. Voor jou en voor mij. Ik wens vrede en welzijn. Vrede die we samen maken. En het welzijn dat we elkaar gunnen. Een goed 2020. Een verrassend jaar.